Dus, ik ben Ronnie Prins, 18 jaar, ik werk at Alta Fighting Factory. Ik heb een kickbokservaring, ik heb bokservaring, karateervaring. Boxing is mijn sport. Boxing is op de manier hoe ik mezelf express. Mijn art, mijn martial art, mijn ervaring, mijn discipline en mijn hard work. Recon baas, zie je deze ring? Zondag, de 17e. Deze is van mij. Je gaat eruit. Huis! Mensen, mis deze partij niet. Sport.cw. Zondag, 17 januari. Daar ga ik ervoor. Huis!